In de peiling docht de PVV het is de Tweede Kamerverkiezing heel goed. Ook in de Friese Wadden had de partij een grote achterban. Zij is te vernemen op het stembureau in Tuizelderheide. Dat vind ik de beste elders. Dat vind ik vier wij de beste. En die willen het mij hem en daarom stem ik hem. Ik heb juist de kieswijzer 4 keer invuld, alle verschillende. En daar kwam de PVV telkens als boven stuurt, dus dan stem ik PVV. Wat vind je zijn beste standpunten? Nou, bij die boedelanders. Want die kost je zoveel cent en net leeuw. Het had al niet allemaal, hè. We werden versteerd, zeg maar. Kijk, voor een beetje vrije volk, Nederlanders en ja. Het is een man mij en hier heel aan mij gebied werd toe hard en we zijn toch een beetje in een situatie dat we denken van ja, je moet er wat oors. Dit kan zo net, dat komt zo net goed. Uw eigen jeugd krijgt geen koos meer om een wending. Je kan famke van die 6 nieuwtje en ja, wil je pas zelf wel wendings met net. De afstand tot Den Haag is groot op het platteland. Het betrouwen in de traditionele partijen is de laatste hier een bot aanname. Ik ga net op de PVV stemmen. Ik nog al even nog uitdacht, omdat het waan op Geert Wilders. Maar nee, ik denk ik moet dan maar op Thierry Baudet. Ja, ik vind dat we ook bij de EU wij moeten. Ik heb het doorstemmen, ja. Weet moeilijk? Nee. Wie nog wel wat een twijfelgeval, ja. Want ik denk dat iedereen hier wel wat op Geert Wilders stemt. Dus, maar ja, ik denk ja, hier is wel voor de EU. Hè? Dus ja, maar ja, ik denk dan, we zien wel hoe dat komt. GroenLinks, Partij van de Arbeid. De regering had alles al iets vergreemd. En die Kaag, die had ook zitten vergreemd. Dat is echt een heel raar arrogant mensje. Ik ben blij dat we van die troep ook binnen. Goeiedag nog.